Alle Hens uit Driel is een shantykoor en het bestaat al ruim 20 jaar. Tijd voor een feestje dus. Het allereerste Shanty Festival doet daarom zondag 25 september in Elst haar intrede. Alle Hens is ooit opgericht bij een familie van Rooien in Driel, die op een verjaardag liedjes zaten te zingen. En dat waren wat zeemansliedjes. Toen hebben ze een week daarna afgesproken in de bakkerij van een zwager. En daar met diezelfde broers van Rooien hebben ze toen aan de hand van een cd'tje hebben ze allemaal zeemansliedjes gezongen. En toen hebben ze op dat moment afgesproken, als we nou allemaal een buurman of vriend of een familielid meebrengen, dan kunnen we een koor formeren. Shanty is eigenlijk, dat is eigenlijk een werklied wat ongeveer van 1850 tot 1930 op de schepen werd gezongen. En dat werd gedaan om het zware werk lichter te maken. Daar was dan vaak een shantyman, die zong bijvoorbeeld de eerste regel voor en de werkers die volgden dan. Daar zijn later natuurlijk ook een heleboel zeemansliederen aan toegevoegd, ook Nederlandse zeemansliederen. Zingen is ontspanning. Elke week weer naar het koor toe. Gezellig met de mannen zingen en gezamenlijk iets moois ervan maken. En wat ook leuk is, wat ik erg leuk vind, zijn de optredens voor verzorgingstehuizen. Wat je daar ontmoet aan mensen die zoveel dankbaarheid, wat ze meedoen met zingen en meedijnen en zulke mooie avonden die je kan bezorgen. Dan maak je zelf als koor wel eens foutjes en zo, maar ze merken het is helemaal niet belangrijk. Dat is fantastisch. Zingen is zo ontzettend fijn. Er komen hier mensen van het werk. Die komen hier s'avonds zingen. Die zijn zo enthousiast. En natuurlijk is er bij ons ook wel een leuke derde helft. Hè. Laten we dat ook niet onderschatten. Maar de sfeer in zo'n shantykoor is zo ontzettend leuk. En daar heb je zoveel plezier van. Wij zijn vier.